En iemand die er les van had dat net mooi genoeg is, die komt maar. En die zegt ik van hier is de skeren. Dus als jij me nou vervelen en je mag niks meer te doen. Hier is de skeren. Mooi pot, Marianne Marije. Het spul wat te grut is, wat snoeien. Mij een snoeiskeren en nou, ik denk dat die ook wel meer dan 50 jaar oud is, maar hij doet het nog altijd. Je hebt natuurlijk meer van die leuke uitjes, maar thuis moet er ook wel eens wat gebeuren. Ja, want jou hebt een hele grote tuin, vind ik. Nou, grut. Het kan aardig grutter, hè? Ja, maar toch, er zit wel heel veel grien in. Hè? Maar hoeveel tijd zit er dan in om dit een beetje te onderhouden? Nou, dan moest alle weken wel even een oor komen gaan. Gewoon bezig wezen, wat doen. Zit zwitterend niet al voor de wang heen. Kan je ook meer uitlezen hoe ik... Nee? Echt niet. Nee, dit is natuurtalent. Kunnen we dan misschien ook even zien of ik dat natuurtalent ergens in me heb? Probeer eens. Die kist die lange toeken de best wel uitknippen. Flink tak knippen. Dan sjuggers. Dus bijna die carrière misdoen. Dus, Maar nou maakt het ook weer daarbij, denk ik. ja, dan haal ik aan zijn hark. Ja? En dan klauw ik het bij elkaar en pak ik Gewoon de in één groene keer. tonnen. En als die groene tonnen vallen, dan kan die tonnen, waar is die weer bij de dik. Nou, hartstikke mooi. Goed dier? Geweldig. Een team met een griffel. Zijn ze nee. vroeger.